Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordwien. My Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te speelt. Omroep Friesland. You're still jiving and doing nothing, then you ain't worth a Shut your mouth! thing. I just wanna dance, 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 dance. Dit is Noordwien. Goeie, en welkom bij Noordwien. Jullie bij mij een bijzondere gast aan de tafel vanuit het Omroep Friesland Café. Ik neem het maar even een multitalent, maar misschien had ze daar zelf wel een heel ander idee bij. Het is Michelle Samba. Hartstikke druk met een heel soort projecten, zowel in de muziek, maar ook in oren creatieve onderwerpen. En ik vind het mooi dat ze er is. Welkom. Dag Michelle, leuk dat je te gast te hebben. Ik vind het leuk dat ik er ben. Dank Hoe je. is het? Ja, het gaat. Ça va. Ja. Drukke tijd? Het valt mooi. Ja. Ja, er is natuurlijk altijd wel wat te doen, maar ik heb wel drukker mooi maken, ja. Want er komen veel leuke dingen mee on, van jij on. En zeker in de maand december, bij onder oren in de Westertjerkers. Ja, Ja, wat voor jongen wordt het eigenlijk? ja Is het al? dat weet ik eigenlijk net. Het werd een soort mozaïek. Dus ik zou een poging doen om mensen mijn proces te litten. Dus eigenlijk kom je in mijn holle. Ja, voor het eerst. Ja. Hoe eng is dat? Nou is net zo eng, ja. Nee. Nee, maar het is misschien wel een beetje fragmentarisch en het is een soort, denk ik. Maar ik zal net proberen om alles te laten zien. Ik bedoel, dat lukt natuurlijk nooit. Hoe ouder je wordt, hoe meer je in hollen krijg je natuurlijk. Ja. Ken je van de muziek, maar ook van taal, Ja. een stuk met dwanen, met poëzie, creatieve uitingen. Ik zoek wel mooi, wat bent daar? Tekeningen, schilderijen van Ja. die hoorn. Ja. Is er een soort definitie van diezelf of had je helemaal geen zin om diezelf te definiëren in dat opzicht? Ja, het is wel een beetje... ik probeer die vorm te jan aan mijn wezen. En dat die vormen, dat binnen gewoon verschillende vormen. Ja, van hetzelfde ding. En dat wisselt de koor steeds af? Ja. Ja, het is mijn krekwerkzin eigenlijk. Ja. Ja. Kies je dit te zetten gewoon, of best om een planner of list het erop komen dan of zo? Ik ben geen planner en daarom plan ik een heel soort. Maar dit plan ik vaak net. Dus dat is meer, als het leven komt, is het een soort ademteug. En dat is dan de muziek of het schilderij. En natuurlijk als ik voor een oor werk, dan is dat wel meer planning dan adem. Ja. We komen er straks wijdwijdig hoe te praten. En de zaken die is deze maand nog bij de kop haast in ieder geval. Maar Ja. wie een mooie hier op nota van jou? Want we zitten in december. Ja. Ja, het wie bijzonder. Zeker, ja. Ik heb denk ik dit jaar een grote stap maken naar meer introspectie en meer makerschap in plaats van sessiewerk. Ja, dus daar zal ik volgend jaar druk mee doen om daar wat werk van te mogen zien. Ja. Waarom? Is er een aanleiding voor? Of? Nou, ik heb gewoon steeds sterker melodieën en woorden en beelden in mijn holle. En dan voor hen die ik dat wil, maar meer, ik denk gewoon meer van mezelf. En ik vind het vaak moeilijk om dan dat een boodschap te brengen, omdat ik vind dat ze, ja, dat is meer voor extroverte mensen of zo, voor mensen die een soort ego, die een soort ruimte willen nemen of zo. En ruimte nemen, ja, dat is iets wat ontleren ben, denk ik. Ja. En er komt dan bij dat ik dan toch ik zelf wat meer rond wil broeken om works aan te litten.
Ja, dus daarom. Waar is het ooit bij die begonnen? Wie het toch de muziek? Nou, eigenlijk kom ik gelijk op. Dus de muziek weer... ik denk rond mijn zonde 8e of zo... dat ik in Bozem in een klezmer-band zie het. Dus we gingen maar de huifkar echt roen. Nice net een Franse muziekmaatje. En in een ensemble zie ik in Bozem... voor de volksdoensgroep waar ik in zit. En dat weer gewoon een groot gedeelte van mijn jeugd. Maar ondertussen wie ik altijd onttekening. En ik zoek ook naar de kunstacademie. Maar ja, toen ben ik naar de muziek gegaan. Ja. Is dat een moeilijke keuze of tjene zich dat op dat moment gewoon aan? Nou, het kon net dus, want mijn mbo kon je net naar de kunstacademie. Nee, dat werd volstrekt uitgesloten? Ja. Dus, en toen weer er een mbo muziekopleiding. Dus toen ben ik daar naartoe gegaan. Ja, ik dacht, nou, dan, dat kunst, dat komt dan daarna wel. Ja. Want ik ken je natuurlijk als drummer. Ja. Zie je toen eigenlijk al heel wat op dat ritmische? Ja, ik wil wel meteen als percussionist om. Ja. Maar ik heb ook een soort jongt. We dienen Ben I+ speel natuurlijk. Dus daar ga ik in spelen. En een soort muziek op squallen in Bozem. Ja. Want du bent Ben in Ljouwert. Ja. Maar een belangrijk deel van je jeugd wie dus in Bozem. Ja. Mooi hè? Ja, hoe is dat nou waarom? Ik bedoel, ja, het is heel fantastisch. iets Fries plattelandsdorp, hè? Ja, ik ben daar heel wies mooi. Ja, Tenminste, maar het feit dat ik opgegroeid ben in een Lieds Fries dorpje, omdat ik heb zo'n soort tijd kreeg in een ruimte en dat op zo'n plek wanneer dat jouwt ik gewoon heel soort mooi wat ik in de stad net waarom zeg we meestal. Ik weet waar us iets mooi komt. ik ken mijn besten. Us biologieles wie gewoon maar in de sloot staan, maar in de sleet maar een emmer en zeg maar wat erin zit of zo. En dat is fantastisch, ja. Weet ik veilig, het dorpje? Relatief veilig, ja. Boatje, Ja, we kunnen oorlog ballon in, hè? Ja. Op het clichébeeld maar eens... Ja, alles erop en eraan, ja. En mijn stelten en de sleetoer, maar de polstok en ja, de weilanding. Ik heb een soort vliegert, keertsen, ja. Wie dat ik dus de wereld een beetje begon te ontdekken, had dat vanuit Bozem dingen? Nee. Vanuit Bozem heb ik Bozem ontdekt. Ja, en later ben ik de vrouw wat meer zo eerst aan Ljouwert en toen naar Greens en nu in Amsterdam. En vanuit daar verder, ja. Wat wie die eerste venster op de vrouw? Wie dat de televisie of wie dat internet? Of had je gewoon de bus pakt naar Ljouwert weer dan tussen aanstekens de grote stad, denk ik? Ja, zeker, ja. Ja. Had je het zelf ontdekt of wie er toch een... Nee, het leven had mij wel ontdekt, denk ik. En, maar ik begin tv, dus, en we begin zelfs meer dan 1, 2 treien. Dus daar heb ik echt wel een soort van zien, ja. Net iedereen in het dorp hier dat natuurlijk, ja. Maar dat kreeg wel mij in die beleving zit. Ja, zeker, Ja, ja. op televisie kan hoorstingen, maar als het net echt sjost... Ja, ik wie heel erg van de tv, ja. En het nijs, dat zie je natuurlijk van alles, ja. Dat is kierig. Mhm. Hoor, prachtig, ja. Ja. En ook Tilburg, Amsterdam. Ja, Hoe groot is het contrast? Of is het net zo'n contrast? nou zeker. Ik Ik denk bedoel, dat van de meesten wel best mee omgeest natuurlijk. ja. Maar ja, in Bozem, daar wie toen 400 inwoners, denk ik. En nu ben ik in de Kalverstritten. En dan ga je van iedereen kent elkaar. Nou, ik ken niemand in de Kalverstritten. Ik heb geen idee. Nee, een veelvoud van de meesten. Ja, het is heel soort, ja. En misschien wel totaal anoniem voor de meesten daar. Hè? Zeker, absoluut, ja. Maar ik mooi. Amsterdam is ik mooi. Fantastisch, ja. Dynamisch. Ja, zeker, ja. Ja, en maar de museumkaarten, ik is overal heen. Ik leer zo'n soort, ja. Dat is heerlijk. We gaan alles van weten, maar we draaien muziek. We binnen begonnen mij. Ik vond het in ieder geval een heel intrigerend nummer. Salt, I Just Want To Dance. Wat is dit eigenlijk? Want dit is wat een... Nou, Ja. maar uit. Dit is wat een vreemde... Het is een vreemde combi, ja. Het is een beetje 90s of zo. En het is ik heel erg zo die samba drumband inderdaad. Maar ja, dat ik denk aan Asfendo op een of andere manier. Ja, dat hier wordt op een gegeven moment. Ja. Een soort kom je met de wereldmuziek en dan... Ja, Maar ik zeg niet, is ik wel een korps van mij nog Ja. gelegen, maar... ik denk dat ik daar misschien wel van houd, dat soort combis. Zo, ik weet net, ik voel me echt verbonden ermee. En
dat soort mozaïekmuziek. Ja, ik heb het een soort luisteren in de lockdown. Ja. En dit ben al je weer losvaste muzikanten, een soort groep of zo? Ja, dus dit ben al je meesken bij elkaar, waaronder Danger Mouse, Michael Kiwanuka en het is een soort black label, dus niemand weet precies waar er al in zit. Hartelijk. Uit Londen, ja. Wat een mooi nummer om mij uiteen te zetten. De volgende die we draaien is van een zeer intrigerende dame, Björk. Ja. Het nummer is All is Full of Love. Ja, Björk als artiest. de beste. Ja? Ja. Ja. Wat maakt het haar zo? Zij is in mijn optiek een van de meest integere artiesten die ik ken. Ja. En zij is heel... Hoe zij werkt, vind ik gewoon heel mooi. Dus zij werkt voor ongeveer 3 jaar aan een album. En dan release het. En het lijkt het alsof alles wat ze erin doet, alsof dat klopt. Ik moest X. En ze had laatst een podcastserie online gegooid waarin ze uitliste hoe al die albums tot stand komen binnen. Dat is wel echt een aanrader, ja. Een soort van background verhaal. Ja, het is echt heel super, ja. Ja. Leest hij dan nog wat van, like voor diezelf? Dat je denkt, Ja. dat zou ik het nog net bezingen? Of? Ja. Ja, en vooral omdat zij zei het, omdat elk album van Björk is heel oors voor de meesten die niet dat kennen. En zij zei het binnen echt gewoon verschillende manieren om te gaan met dingen. En al die manieren binnen oké. Ja. Ja, dus fantastisch. Björk, All is Full of Love. Het is op het muzieklistje van Michelle Samba. Multitalent, maar ik ken haar echt zeker uit de muziekwij. En ik weet, Michelle, het is een horrorvraag om een muziekliefhebber te vragen om 4 plaatjes uit te zieken. Maar dan had ze het toch niet. Ja, heerlijk. Niet dus die erop uitkomen is. Die Björk, als persoon, denk ik, als talent... Ja. Dat prikkelt die dus behoorlijk, zeg maar. Ja, enorm. Ik ben blij dat ze er is. Draait het vaak? Lust het vaak naar vaak naar muziek überhaupt? Of best vol meer met jezelf bezig? Ja. In dat opzicht? Nee, ik heb echt jaren geen muziek luisteren. En, maar nu op het stuit wel een heel soort. In de lockdown heb ik eigenlijk eerst de eerste helft een soort zout. En toen niks. En toen Mozart, echt voor man en alleen nog maar Mozart luisteren. En toen, ik ben krek uit een Björk-periode dat ik echt alleen nog maar Björk luisterde hoor. Ja. Jij is dan elke keer weer wat nice? Of Ja. Ja. heel melodieus? Ja, want ik haak je echt nooit zo goed. Dus het wordt het altijd een paar keer voordat ik het echt jaar. Ja. Ja, Björk, daar neemt ik even niet in. Hè? Ja, dat is exact. Ja. Geweldige inspiratiebron, kan je Ja. je voorstellen. Ja, en dat we dat gewoon luisteren die mooie. Fantastisch, ja. We begint alleen maar door Bozem. Dat is wel grappig trouwens. Een soort klezmerbandje dat daar zit. Hier is weer dat mijn leeftijdsgenoten dan. Ja. Het wie eigenlijk van oorsprong wie het een familieband zie. Ja, dus er zitten 4 of 5 dochters in en de huid en mem. En toen wie er wat bij nu het dwarp bij komen en toen iets snits en omstreken wat. Ja, de band heet het. Wie de muziek van Slijn Nijven die? Of stier dat thuis ook wel eens op? Nee, wij luisteren thuis geen klezmer. Nee, hè? Nee, Stier er überhaupt de radio horen? Of... Soms zacht. Ik kan me herinneren op Snijn wie deed altijd het blaasconcert. Ja. Ik denk dat het Omroep Friesland weer. Ja. En dat is een beetje de soundtrack van die thuis is maar. Sowieso Omroep Friesland weer altijd on. Ja. Dan, als het on weer, dan weer het vaak dat. Ja. Ja. De ontdekking van die eigen muzikaliteit. Hoe is dat toen al begonnen of is dat pas later uiteindelijk? Nee. Ik denk dat het een beetje begon is maar toen ik naar D-Drive, Pop & Media ging. En Jerry Ljouwet. En toen die ik eerst drums en daarna die ik sound design. En toen die ik wat
misschien meer om in cijfers te halen of zo. En daarna heb ik popacademie gedaan. En ik denk dat ik toen voor een poging deed om wat te zieken van mezelf. Maar ik daar, weet ik alles net wat ik uitvret. Ik weet nooit zo goed met squallen. En ik kies zo moeite maar die manier van leren of zo. Wie te gestructureerd of zo? Of Ja, nou structuur zal ik het net nemen, maar het wie wel, het wie niet te vol in blokjes het bedoel wie ik? te 2D, ja. En toen pas ik toen eigenlijk toen ik van Squalle Augong of bijna van Squalle Augong, toen kwam ik in een songwriting camp en toen heb ik daar kwam een R&B album uit. Dat was echt een soort van grap eigenlijk. Maar we kwamen in de top 4 van de beste EP's van de BBC. In één keer. En toen dacht ik, oké, stop. En toen ben ik gestopt. En Kies dat je zin hoor. ik weet het Niet te net. volle? Nee, het was wel leuk. We hebben wel toerd. Ik ben in Nederland wel. Alleen nog... Ja, ik hier gewoon een probleem met rond innemen. Ik denk dat het weer. En altijd als ik samenwerk met orenmeesken, ik in de bands waar ik in zitten heb, dan vaak wie in de orenmeesken wat meer traint al in het van rondte, denken ze dan. En dan bloot er net zo volle voor mij oren en ik film je dan gauw te volle. En daarna heb ik toen nog een project die met mijn oud sounddesign leraar, Phil Mills. Maar daar gebeurde hetzelfde een beetje. Dus ik dacht, misschien met ik zelfs eens wat rond nemen. Vandaar dat project in Westerkerk. Ik denk dan, ik viel toch dat ik daar wat uitdijen kan of zo. Ja, Klinkt haast als een soort statement voor jezelf. Van ik zet nou eens even ja, punt. ja, Dit ben ik. ja. Ik heb er wel behoefte aan, maar ik vind het is moeilijk om te leren, merk ik. Ja, Ja. ja. Wrakselster, ja, dat zet ik een beetje bij het ontwikkelen natuurlijk van je eigen creativiteit, denk ik. Hè? Ja. Maar waar de ruimte dus te pakken. Maar dat is de uitdaging dus. Ja, zeker, ja. Dat lijkt me best pittig. Ja, maar toen jij op de podcast van Björk, dat zei ik laatst van hier. Dus toen dacht ik, nou dan is het oké. Dat is... nou, ik heb me Ja. voorgesteld dat het wel een soort erkenning is. Van, ik ben net de enige die daar... Ja, ik denk dat een soort mensen daar eens mee zitten. Ja. Ervaart het als een uitdaging of was het toch als een wrakseling? Of is het een combinatie van een beetje van die twee? Maar is het moeilijk of net? Het is moeilijk, maar ik vind het net moeilijk om het te doen. Het is meer dat het ding op zich moeilijk is. Ja, ja. Maar om dat aan te gaan, ik ga altijd mijn angsten doen. Of dingen die moeilijk zijn, dan ga ik net voor uit de waai. Nee. Want ik maak je die natuurlijk te snel al en dan komt behoorlijk tijd voor mij. En dan denk ik, Ja, ja, nee, maar dat vind ik... Daar is erbij. Al die tijd eigenlijk, ja. Dat... Nou ja, ik heb die kwetsbare kant van shock van die. En toch gisteren op tour met Claudia de Brij. Ja, Dus mij bij de toppers. Ja. Nou, hoe extra vet was het geweest daar? ja, Ik ja, wil ja. niet zeggen dat het dubbel is. Ja, ja, maar het is Maar wel... dat- Ja, Snap je? ja, maar dat komt... Dat ben heel uitsprutsen vaststellings. En ik denk Claudia Ja, de Brij totaal. enorm duidelijk wit wat ze wil vaak. Ja, klopt. You have to fit in. Ja, En de toppers misschien nog volle meer. ja, klopt. Ja, maar dat is... En Als daaronder zit dus een zoekende Michel. Ja, maar je kan als introvert wel leren om extrovert te wezen. Maar dan, je bloot natuurlijk die introvert. Alleen nog... Ik heb wel geleerd om... Mijn extroverte ik... die is er. Die heb ik makken. En dat is ik mooi. En we kunnen goed met elkaar. Ja, alleen nog soms dan... soms dan weet ik die gewoon net in te zetten voor mijn eigen werk. En dat is de volgende stap. Ja. En toch had het idee al gebracht. Ja, het had me zo'n ding gebracht. Ja. Ja. Maar fantastisch. Ik bedoel, Ja. het zijn twee hele mooie podia. Ik werd aan de andere kant. Ja, heerlijk. Weet het, ja. En het jouw ook wel weer moeilijk als toen dat red had. Met al die twijfels, onzekerheden. Ze is nog in een ontwikkeling misschien van... Ja, wat ben ik nou aan? Welke kant ben ik op? Ja, En ondertussen pakt wel weer die ruimte. Hè? ja, zeker. Ja, Hoe ja. is het daar dan? Zo van, wow. Of, Nee, totaal niet. Ja. Dit is Michelle Samba. Ja. Hallo, hier ben ik of zo. Ja, maar het is kijk als in een band. Dan steen je er samen. En dat is een heel oors... Dat is echt iets oors. Ja. Dus dat is ik kwetsbaar. Alleen nog...
Ja, together zie je sterk. Ja. Wow, dat is echt een hele lelijke zin. Maar ja, het is wel weer. Het Ja. is wel weer. Ja, dus ik een interview, geen poëzij nog. Hè? Ja, gelukkig. Nou ja, ik vind het heel knap. Dus het ondertussen creatief ontzieken best. Dat is die dat blijkbaar zelf gunst. Ja, Wij zijn blij om. ja, En ik denk misschien is dat wel een eeuwige zoektocht. Want dat merk ik bij de heel veel creatievelingen. Ja. Dan zie ik je en dan best ergens. Dan, ja, maar daar verderop is nog iets. En een beetje daar maak ik toch heen. Maar ondertussen dus wel hele concrete dingen. ja, je bent wel toch, Gen, Ja. vind ik. Ja, ja, Maar dat kist dus blijkbaar. ja. Ja, waar wie dat? Ik weer. Zo'n... als het stilstiest... Als het wil steen... Als het stilstiest, dan verdwijnt of zo. Dus als het game was, dan mist ik echt gaan. Dus ik steen eigenlijk... Ik heb wel stilstaan, ik vind dat vreselijk. Dat is echt de deer of zo. Dus dan maar in onzekerheid, maar dan maar terug of zo. En dan... De komst toch wel altijd wel weer ergens. Ja. Ja, Beweging. ja. Want hoe stil had hij een wereldsteam met die hele COVID-periode? Nou, ik ken nog nooit zo het werken. Maar thuis, alleen hè, vooral? Nee, ik heb een heel soort livestream shows die en we hebben met Claudia toen een Ja, misschien in de programma. kelder, hè? Ja. Dus we waren bij de wat wie dat BNN-Vara, Loic, Safe Cave. Dus toen ging ik al die lieders tekenen en de muziek maken en een gasten uitnodigen. Ja, en, er is steeds een gast bij en dan kan je een soort Ja. wat nemen, een creatief proces mee hoor. Ja. Met Dinant de Woest of werken. Mijn eerste cd weer van Dinant. Dus ik ben heel blij. Dan komt Ja. een soort held tjen. Maar Ja, hij weer echt, ja, mijn held. Ja. ben je dan heel wat onder de indruk? Of, Ik ben nooit gauw onder de indruk, maar van Dinant ben ik echt onder de indruk. Oké. Ja. Ja. Wat ik ook wel grappig vond, dat dan ook wel bij Claudia de Brij uitkomt. Die wij natuurlijk bekend als kleinkunst en als cabaretier. Ja. En dit is zo'n stoere, populaire rockjongen die is. Hè? Ja, maar het is een liedse vrouw. De meeste mensen kennen elkaar. Terug samen bij een event te wijzen. Of ook gewoon vrienden. Of gewoon uit de DM's. Dus in de backstage bij Claudia is ik dus heel vaak koninklijk muziek. We hebben dan zit je dan mooi te praten. Of ik heb een hele jongen gespendeerd met de mem van André Kuipers. Die daar ik zie het. En je komt een meeskentje in. En dat maakt het interessant omdat het al je liedse poorten hast naar je oren vragen en zei ik naar u. Dus ja, ik heb daar een heel soort van leer, denk ik. Daar ben ik heel dankbaar voor. Ja. Ja, verbindingen, meidje. Ja. Ja, heel belangrijk. Want mij intussen wil stellen dat nou, heel Nederland is een beetje die speelt te worden, hè, ze staren zo. Ja. Dat begint Leeds, Borsum. Ja. Dan maakt ze de stap van Ljouwert naar Grains. Wie dat ook een beetje om uit de provincie te komen? Ik denk het, ja. Om Ja. de wereld iets groter te maken? Ja, dat denk ik. Ja. Maar ik hier sowieso... ik vind het moeite om op een plak te blowen. Ik ben denk ik 30 keer verhuisd of zo. Maar ik ken op een soort plakken wennen in Friesland. Echt van alles. En toen dacht ik nooit genoeg. Mooi geweest. Ja, Ja. en toen heb ik Grains pensioen. Tot de lockdown kwam. En toen zei mijn bankrekening... Oh, Op. dat is net meer in dit huis wennen. Oeh. Maar treinen toen. Ja. En die auto heb ik net meer. Vind je het pijnlijk of misschien wel een zegen? Ja, het is altijd een zegen. Ja. Ja, was wie ik nooit in Amsterdam terechtkom. Nee. En daar best op die gemak? Ja, het is heel fijn. Ik denk dat ik daar wil weer een keer verder gaan. Ja. Maar ja, ik heb het wel nodig, merk ik, om verschillende dingen te zien. Het enige wat ik moeilijk vind is mijn vriend die ik overal achterliet. Ja. Ja, maar steeds een reis om ze weer te vinden. Ja, Ja. Maar die onrust is er nog steeds? dat wanderlust, beetje. Ja, zeker. Ja. Nou ja, het Ja. kende je in de ZIA natuurlijk, hè? Ja, dat is het, ja. En mijn werk is natuurlijk perfect, want ik kan overal heen en ik kan gewoon performen en ik kan schilderen en contact maken. En daar hoef je net voor op één plak te wijzen. Al kan het wel, ja. Ik ben wel echt een homebody, dus ik zit wel graag.
Maar hij is wel weer graag thuis wezen. Ja, zeker, ja. Lekker huiselijk. Ja, Alleen dat hoes verplaatst hem steeds. ja. Ja, Zoals je nog wel eens in het Boetloon ergens? ja, Rustig in? zeker. Ik weet alleen nog net waar de titel het leren. Ja. Maar dat is, zij is ek. Nederland, het stap zetten weg. Ja, ik denk het al. Maar ik zal wel altijd waarom komen. Ik ben graag hier, dus ja. Ja, ik weet dat nooit. Dat gebeurt niet vaak. Ooit, Ja. gewoon bozen. Ja, waar weet, ja. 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 Komt ze nog wel eens? Ja. Ja. Dus daar hing ze dus wel om. Zo van, toch even weer die sfeer proeven misschien. Ja, dat bleef Mensen toch... er even treffen, zodat het dorpje weer even. Ja, en die mooie landscapen. Ja, Ja, het hier op een veld. ja, Ja, gewoon prachtig. ja. We gaan weer muziek draaien. Maar me even helpen met de uitspraak. IB. Ik weet het ook net. Ik net. Vind ik net belangrijk uiteindelijk. Maar het nummer heet River. Nou, dat ben ik redelijk zeker van dat wel goed uitspreek. Ja. Ik zag een clip op YouTube met 2 mensen in beeld. Maar voor de rest, wat Ja. is dit? Of wat is dit voor die? Of, Ja, ik ben 12 vrouwen uit Parijs. Ik dacht Cubaanse achtergrond. Ik heb geen idee. Maar ik kom op deze omdat ik heb een vriendin uit Litouwen. Migloko, ik een muzikant. En samen hebben we dit nummer een keer spelen toen ik daar visite. En ze zei, er is een miljonair en die houdt een Jiddisch feestje. En we moeten daar een nummer spelen bovenop een tafel. En toen hebben we deze song die in. En het weer de dresscode weer white. Dus wij kwamen in het blauw. En je mocht dat nummer nog wel doen? Ja, Oké. ja, het is weer fantastisch. Ja, dat klinkt wel als een apart feestje inderdaad. We gaan draaien. River. Mooi, integreer een nummer van, en ik neem het maar even, IB, River. En dit draait het omdat Michelle Samba Joert mijn gast is in dit 1 op 1 parteer. Er staat van december nog een paar zaken op de agenda voor haar. Onder oren Jong in de Westertjerken, Creative Lab. En er komt ook nog wat, maar dat is in Grange, een performance jongen on. Maar het woord performance kom ik elke keer bij mijn volgende vraag. Want Ja. we zijn er best van alles en best met van alle dingen aan. Dus ik ging net een sticker op die plakken. Maar dat performen, hoe belangrijk is dat voor die energie? Dat ze nou dan toch uit dat huiselijke, die eigen bubbel komt om op een podium te staan met mensen die misschien er wat doorheen praten. Die naar die luisteren, die op die reageren. Hoe belangrijk is dat voor jou? Dat wordt steeds belangrijker. Maar dat komt denk ik meer terug wat performance budget van mij. Dat is ik steeds meer. Ik heb begin dit jaar een cursus die of nou ja, eigenlijk is het geen cursus, maar een soort workshop, Cleaning the House, van het Marina Abramovic Instituut in Athene. En toen hebben we een week, of nee, eigenlijk een oerenboet in Athene in de bergen. En in februari. En we hebben een week lang daar west. En het is wie een soort permacultuur plak. Dus de verwarming wie gewoon hout in de kachel. En de wc wie gewoon een huisje. Old school. Ja, maar ja, in de bergen. Dus dat is weer fantastisch. Hier in bozen bij ze kennen. Ja. Dat iets zegt wie wel iets beter, maar Ja, oké. ja, maar even koud. En dan net eten, net praten, net lezen. Ik net mijn hangenbaan communiceren of iets. En een groepje van zo'n of zo wie een derde. En dan hele ingewikkelde Marina Abramovic oefeningen dan. Wow. Ja. Ja. Is dat toevallig zijn oor of is dit alleen een holle? Of Nou, dat nog eens te doen bedoel ik? nee, het roen op mij al, eigenlijk, zoals alles. Dus ik hier een documentaire maken, ik zie het eigenlijk in de film, samen met Claudia, over het verhaal van Heintje Davids, wat wij die hebben in Carré vorig jaar. En de filmmaker en de editor, die hier tipt zomergasten, Loïc. En Abramovic die zit erin. En toen
dacht ik, oh leuk, is Jen. Want ik heb dan mijn haar. Kijk, als mijn alle artiesten die ik heel goed vind, dan zie ik een foto van haar en dan denk ik, wauw, zij had het antwoord van mij. En dan lees ik niks over haar, nooit, hier niks. Dus ik wist niks over haar. En toen ik dat interview zag, en toen dacht ik, oh, even googlen. En toen zeg ik, dat is die inschrijven was voor zo'n workshop. En in plaats van te zien wat het dan is, heb ik gewoon geklikt op ja. En dan schreef die in. En dan dacht ik, zeg gewoon, het klopt gewoon. En toen kreeg ik een uitnodiging. En toen ben ik gong in februari. Zo gong het. Ja. Ja, ik vind het dus fantastisch. Want ik denk ik net even 10 kilometer verderop of zo. Nee. Dus ik vind het net leuk, pak de fiets, ga maar een hoes. Maar Ja. tenen, dat is emotioneel echt een stap die ze dus dan maken. Van, ik show wel dus. Ja, ik zie wel, ja. Maar ik wil dichtbij, want ze kwamen in naaier naar Carré. En toen heb ik mooi werken. Maar die show. Toen gingen ze 10 performance-artiesten van Oerdebraad cureerd, die dan Carré oernamen. En de hele jongen, of de hele dag zelfs op zaterdag. En dan koest er dus hinnen en dan dat beleven als kunstenaar of als publiek. En er waren een paar meisken die zij vregen hier om te helpen. Dus toen deed ik daar mooi. Nou, dat wie natuurlijk, ik rol in mijn bed. En dan Carré is echt aan de andere kant van de straat. En dan roos ik letterlijk in een avontuur. Ja, wie heel leuk. Ja. Ja. En ik merk bij performance voel ik me rustig en content. En het is moeilijk. En dat vind ik heel fijn. Ja. En had dan een bepaald soort performance, was dat dan wel toch op dat percussie drum gebeuren? Of kan het ook mijn gedicht wijzen, spoken word of iets hoors? Maakt het dat wat uit of net? Nee, maar ik gebruik meestal wel die drie vormen, ja. Dus als ik performance doe, dat doe ik dan zo nu en dan. Van Leeds Publiek Records in Greens. Dat is in de boekenwinkel van de baas van mijn ex. En dan mijn performance daar is mijn drum. En het is eigenlijk een performance die heel lang doordeemt. Maar die Joen is natuurlijk net zo lang. Dus ik doe het maar van Leeds Witty. Dat was een lidsfragment ook maar. Ja. Maar nou, du vertelt dat is een avontuur, maar dat helpt je echt weer om bij een stap verder te komen? Ja, het is echt mijn manier om te libben. En gaat het dan meer hoe vorm of iets van een schroom van die orgel? Het is, nou, de vorm jouwt, dat is voor mij de manier om ergens iets te belibben of zo. Dus het is in eerste instantie voor mij, performance jouwt mij de kans om te uiten wat ik uiten moet. Ja. En dan veroordelen mensen misschien om wat te begrijpen wat ze begrijpen met me. Zoals ik dat heb als ik performance zag, dat ik denk, dat snap ik nou in het leven. Ja. Intrigerend, ja. Ja. En wat ik heel grappig, ik weet net maar wel intrigerend ik weer vind, is dus, wanneer je dwars toe, hast u het lef om dingen op die oorkomen te letten. Ja. Dat was de heel de moed voor haar. Ja, dat is ik zo, ja. Ja. Want het toeval speelt daarin een grote rol, tenminste een gevoelsmatige toeval. Ja. Misschien is het ook al wel geen toeval, weet ik net. Ja. En aan de andere kant wel de drang om te performen, om wat stappen vooruit te zetten. Ja. Dat klinkt als het zeer maar dat is het dus net. Nee, het is een Libyen. Ja. Ja. Of je dat het misschien gewoon het leven accepteren zoals dat is. Dat is het. Ja. De zoektocht. De vindtocht. Mooi zijn, ja. We gaan weer even muziek draaien. Ronnie Size en Represent. Fantastisch, vind ik zelf persoonlijk. Ik ben lied met deze plaat. Ah, Ja, ken hem. New Forms. fantastisch toch? Ja, dit is top of the bill. Ja, Ja, heel vind ik. intrigerende. Er zit een bepaald soort laag van spanning in zijn muziek. Die mij ook al heel lang intussen intrigeert. Zullen we eerst even een stuk draaien? Ja, heerlijk. Proper introduction, fluctuating the vocalization at warp speed. Heat, style with this style of rhythm produce loose. Little mature, sure to receive screams of encores for eye tour pleasure. In the form of freestyle on file for the 9-pound, etc. Measured all contents against the best concoction of catchy phrases. The outcome is that mine is ageless and yours is senseless. Kids from the UK to LA throw fingertips at me. Bahama D, the epitome of MC. Shalom. So high.
melodic, logic, ties, limericks to raw forms to form new forms of mood for you to root on, into millennium. Live swing like pendulum, your soul maximum. You got me high, plus high for the next era. Running Sides and Represent New Forms. Toevallig zie het en zit dat ik nog in mijn eigen cd-collectie. Dus het was mij een heel groot plezier, Michel, om met deze plaat te komen. Ja, dit is echt weer zo'n mengvorm. Ritmisch, melodieus, het is wat filmisch. Het is alles wat teruggekoord, hè? Ja. Dat triggert die. Ik heb een heel soort mijn ritme, obviously. Maar echt de sfeer. Ik zou zeggen, het is een beetje een mannelijke manier van de post-apocalyptische sfeer. Of zo heel... Ja, een beetje... Ja, alsof alles... Ja, ik kan het net zo goed uitlezen, maar daarom is er muziek voor de wind die er net binnen of zo. Dus het klinkt gewoon zo. En ik hou daar heel erg van. En ik luister dat een soort... wanneer ik aan het werk ben, dus wanneer ik aan het schilderen ben of zo, dan heb ik vaak dit soort muziek op. En in de auto als het donker is. En ik heb het soort luisteren vroeger. En naar die underground feestjes daar. Zo. Ja. En mijn jeugddroom om nog een keer mooi Tricky te werken van Massive Attack, ja. Ja, dat is een hele grote, hè? Ja. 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 Wat stel je je bij voor? Stel dat zo'n Tricky chin komt. Ja. Is het dan meer de sound design waar je dan mee ondergaan wordt? Of wordt bij hem spelen? Of wordt wat oors? Ik denk zijn sound. Ik denk omdat de sound is hoe ik me vaak voel of zo. Dus dan is dat iets wat ik graag maatje wil. Ja. En simpel is dat, ja. Werd dan Peek kost best geen planner? Nee. Dan list het wat op jou komen. Ja. Maar haast toch ideeën of in Gruttelijn een contest mee heen opworst in het nahier? Of... Ja, ik jaar wel, sinds maar de meesten die mentors van mij binnen, die zeggen de must kiezen, de must een richting kiezen, de must vorm kiezen. Die vinden dat je te verdeeld bezig bent? Ja, maar ik jij dat mijn hele leven eigenlijk al. Alleen nog, ik film me gewoon al die dingen. En het is gewoon elke keer past een orde vorm gewoon beter. Dus is het poëzij, of nou ja, ik ben eigenlijk een babydichter. Ik heb nog geen poëzie schreeuwen in mijn leven. Maar ik doe mijn best. En of muziek, of schilderijen, of performance. En ja, dat jij het gewoon bij mij, denk ik. Dus ja, dat is heel wel verdeeld blauw. En ik denk dat ik daarom verschillende dingen wil naar boven zou brengen. En ik denk, er zijn meerdere artiesten die het zou duggen. Moormother had dat bijvoorbeeld. Of Han Benning had dat bijvoorbeeld. Die ik zien visuele werk maakt van de drumdingen. Die hij kapot maakt. En ja, maar ik feel dat veel goed voor mij, ja. Jong, Westertjerken. Ja. Had dat al uitkristalliseerd? Zeker, ja. Wat kan je meestal verwachten? Even een klein tipje van de sluier, hoe is net alles te vertellen? Ja. Wat spannend blijven, maar wat voor Janne wordt het denkst? Wat wordt er voor meidje? Wat ik graag wil is dat mensen een inzicht krijgen in mijn werkproces. En dat is wel moeilijk om goed te leren, want dan moest de juiste vormen daarvoor vinden. Ik zal de jong werd host, toch Michael Bloos. En produceert toch zijn zus Amber Bloos. En hij zal een introductie, Jan, over de jong. En ik zal muziek maken en ik heb schilderijen en ik heb installaties en ik heb foto's. Ik heb wat documentatie van bijvoorbeeld... ik heb mijn familie interviewd ouder hier, dus daar zitten wat dingetjes van in. En ik heb liefdesbrieven van mijn huid en mijn mem. Dus die zul ik de stukjes van Shenlit en gewoon een liedje bietjes van mijn proces eigenlijk, ja. Alle kleine, op zijn Nederlands is een kleine inkijkjes. Ja. Insjochjes, ja. Het Ja. Fries misschien net het mooiste woord. Nee, maar ja. Ja, het is maar wel een wat het is. inkijkje dus. Ja, in het leven van een artiest die zo'n soort doet. En vanuit Friesland werk maken het, ja. En de toch die kwetsbaarheid, die persoonlijke best wel dus.
Ja. Is dat weer dat performen? Nee, dat is mijn drang naar rond te innemen. En ja, ik leeuw ik net echt in kwetsbaarheid. Want ik denk dat we... Ik bedoel dat net artistiek, maar we zijn gewoon al jaar in. Dus ik denk dat het wat belangrijk is als kunstenaar, vind ik, dat je net liegen. En dingen verbergen is ik liegen. En mijn geheimen libje is ik liegen, vind ik. Dus om alles in te litten, en dat natuurlijk in behapbare stukjes, dat vind ik heel belangrijk. Ja, omdat dan wordt de brood voor iedereen een stuk behapbaarder en dan begrijp je ik volle beter wat het eigenlijk is. Of zo. Ja. Die levensfilosofie, om het mij ook het zijn, dat is een zwierwoordje, maar Ja. we staan vaak in teleurstelling, want de wereld om ons heen, hè? Ja. Nou, die reageert vaak oorzaaks toe. Nou, graag worst, denk ik, of Oh ja. West naar ziekest. Ja, ik heb dat een soort hoorn. Ja. Produceer die in, of bist je sterk genoeg om daarmee om te gaan? Want Nou, beide. Ja. die wereld is soms vreed. Die is Maar de groot. brood is vreed. Ja. De brood is vreed. Ik denk dat we daar al een verkeerd idee over hebben. Dat we al maar voor de koers zwaar en alles leef. En Doen we het het vol in komt een sprookje? totale Disney. Ja. Ik denk, de brood is vreed. Zucht naar de natuur. En dat is gewoon de brood waar we in leven. En ik denk dat wij daarom iets beter, wat begrip en compassie voor elkaar hebben kunnen, omdat het nou één keer zo is. En daarom is kunst denk ik goed. Omdat sommige dingen kun je net begrijpen toch net te zien in oren mensen hun hollen of zo. Dus dat is gewoon de reden, denk ik. En ja, ik wil een soort zeer doen en ik word een soort teleurgesteld, maar dat jij erbij. Dat is de prijs die je betaalt voor Libië, denk ik. Nou ja, en zeker. Misschien maar die rol die is dus zelf ziekest. Ja. Toen zei ze, ik wil mijn roemte innemen. Ja, dan neem ik dus Er ook komt rond altijd reactie op. Ja, natuurlijk, ja. Ja, maar ik heb dat sowieso. Ik ben ergens, dus ik krijg een reactie. Ja. Dat is, zo gauw ik de door dit stap, of zelfs in mijn door. Nou ja, mooi voorbeeld. Misschien het hele verhaal rondom de spoken word artiesten. Amanda Gorman. Ja, Ja, dat heeft een soort teweeggebracht natuurlijk. sowieso over de hele vrouw. Ja, Haar rol ja, bij de inauguratie hè, van beiden. ja, Vervolgens discussie, ja, emotie. ja. Dat gebeurde net alleen in Nederland. Ja. Iets voor vertaling, waar maakt het dan doen? En daar wist op een gegeven moment ook een onderdeel van, maar dan de Friese discussie. Ja, klopt. Ja. Maar ik wist dat die discussie komen zou worden, Hoe zoals natuurlijk. daar nou waarom? Ik ben echt wel dankbaar, want het wie iedereen Wie leert... is de sensitive reader, hè? Wie is er meer? Ja, ik leer het al. Ja, ik denk nog. Ja. Du hast mij lezen om. Nou ja, maar du kan in het hart van die discussie te leren. Hè? Ja, klopt. Ja, maar ik wist dat van tevoren. Want ze gaan die dingen als dat wordt dat onderwerp gaat. En ik ben dankbaar omdat ik denk dat iedereen er wat van leert heeft. En voor mij persoonlijk weer die hele periode voor mij een omslagpunt. Ik denk om de keuze te maken om wat meer rond in te nemen. Ja. Dus Ja. dat hast er wel voor opstutsen als daar. Ja. Ja, het is mooi. Ja, soms dan moet je toch een discussie in. Dus dan, je moet met elkaar in discussie. Je moet communiceren. Je moet werken met elkaar. En dat gaat net altijd van een leien dakje. Zo gaat dat nou één keer, ja. Want die wezen, ja, misschien al een hele rare kronkel voor mij. Du bist popacademie, bist du afgestudeerd. Ja, En die performance is 2 keer in, volgens mij. ja, klopt. Ja, nee, 3 keer. De 3e keer, ik zal even niet het lied vertellen wat ik deed. Ja, maar die ene keer weer voor de academie. Ja. En du hast ik nog bewijzen. Ja, dat wie hetzelfde. Hè? Ja. Dus ik heb mijn afstudeerperformance wie een soort performance art, maar muziek, in de Red Light District in Ljouwert. Ik heb hem 2 keer die van publiek, omdat hij rond liet weer in de bananenkamer van, ik weet niet meer, Love iets. En daarna, want al die dames wie daar gewoon aan het werk. Dus de laatste performance wie voor hun. Ja. Wat ik zeg, ik zag in beide een Michelle die de door squat. Klopt. Naar een andere wereld. Ja, ja. En dat nou een gedicht is van een Amerikaanse spoken word artiest of de zuster bewijzen, Ja. die door maar steeds iepen. Hè? Ja, maar ik vind dat dan... Ik wil dan meer daarover weten. Dus dan kun je daar... Sommige mensen die lezen daar dan over. Bijvoorbeeld alle tumult in de kranten daarover. En sommige mensen die
doggen het gewoon om te zien wat het is. Ja. Dus, en ik ben altijd wel wat meer van het... Oh, dat vind ik interessant, dus laat ik dat gewoon doen. En natuurlijk is het net altijd goed. Maar bang wezen en dan het net doen, dan leer je niks, denk ik. Nee. En als je ook is dat Famke in Boorzem, ik wie er net bij, maar op een platte kader door het dorp reden om mijn klezmermuziek Ja, voor de meesten te spelen. ja. Is dat misschien wel de reële lijn in je leven? Misschien al, ja. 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 Hoe eng het er soms ook is, huppa. Ja. Ja, misschien heb ik daar wat van mijn onverschrokkenheid bij. Ja. Ja, maar ik denk dat het heel een genetisch iets is. Of zo. Want mijn houdt bijvoorbeeld wie Black Panther in Parijs. En hij had ik dat, of zo. En ik met deze, van mijn Frieske kant... Friesen hebben dat al jaren niet. Ik denk dat het echt het Keltische bloed is, wat een soort van... je hem kennis net krijgen, of zo. Ja. Dus ik heb het net alleen gewoon mezelf te danken. Zeker net, nee. Nee. Mhm. We draaien nog hier het muziekstuk, is het haast. Yes! Ja, The Knife, Ja, Coloring of Pigeons. Versa Mozaïek. What's the story? Dit is denk ik een van mijn favoriete tracks. En of all time. En The Knife is gewoon super. De sounds is echt iets waar ik me in verliezen kan. En op een of andere manier is het heel Fries. Ik denk, zij is Scandinavisch. Dat loet is gewoon wat ik begreep in mijn cellen. En zij had nou een mix maken. Die juist opera. Iets wat ik vroeger van de radio mooi gekregen heb. En het is lang, daar hou ik van. Want hoe langer iets is, hoe meer altijd gewoon het leven zelf is of zo. Net een trucje was even dus. En dus mijn lievelingsstukken ben ik echt de langste kanto-ostinator. Maar ja, dat wil ik die net ooit van natuurlijk. Mij is mij alles hoorn waan. Alleen wij hadden een soort omroepklok en dan zei hij, Ja. komt het nice. Daarom zit ik er bij begin er een fragment van draaien. Yes. En als je dit hartje en je vindt het een nieuwsgierig verhaal, zie je dan een op YouTube of op andere streamingdiensten, maar YouTube hak hem in ieder geval hier van mijn noors. Zie je dan even op The Knife, Coloring of Pigeons. En als ik maar een beetje nieuwsgierig ben naar Michelle, dan mag dit nummer gewoon eens in zijn geheel draaien. Dat is Dus het. ik het zag hoor. Super. Ik vond het tof dat het er is. Dankjewel. Ik kijk, dank u Willem. We'll meet again. We'll meet again. Blijf er ook in mij worst ik dorst. Dank u wel. En blijf maar mooi de Boorzemer dwarsbongel. Graag. Dank u wel.